Meer dichte mist eist verkeersdoden. 30 arrestaties bij rellen in Gelderland-Zuid. Ja-woord om middernacht op het ijs. Dag dames en heren, goedenavond. Extreem dichte mist heeft in de nieuwjaarsnacht grote verkeersproblemen veroorzaakt. Bij een kettingbotsing op de A28 bij Putten vielen 2 doden. Ook elders in de provincie gebeurden diverse ongelukken, maar daar bleef het bij blikschade. Volgens Meteoconsult was het de op één na dichtste mist die ooit is waargenomen in Gelderland. De extreme mist zorgt voor veel problemen in de nacht van oud op nieuw. Op sommige plaatsen in Gelderland is het zicht nog maar een meter. Het zware ongeluk bij Putten met 2 dodelijke slachtoffers is daar mede een gevolg van. Politie en brandweer kunnen niet patrouilleren zoals gebruikelijk. De brandweerauto's in Apeldoorn blijven noodgedwongen bijna allemaal op de kazerne. Wij werden daarmee geconfronteerd toen we 2 ernstige verkeersongevallen kregen, dat onze voertuigen stapvoets naar de incidenten moesten gaan. In de buurt van Harderwijk kon men in eerste instantie nog goed rijden tot men op de snelweg kwam. Maar de laatste stukjes moesten mensen voor de voertuigen gaan lopen om te plaatsen te kunnen komen. Pas 1 keer was de mist in Gelderland nog dichter. Namelijk in de nacht van 1 januari 1993. Bij de politie komen nu zelfs meldingen binnen van mensen die letterlijk de weg naar huis niet meer kunnen vinden. Ik was hier en daar onder de 15 meter. En dan ben je echt alles kwijt. Je bent gewoon het gevoel van je eigen omgeving ben je helemaal kwijt. Je weet niet waar je bent. Laat staan dat je in een auto je in het verkeer zou moeten begeven. Zeer extreem. Ik heb mijn zoontje zo, die kon ik op 10 meter afstand kon ik ze niet meer zien. Dat was echt heel erg. En de smorgen, zoals gisteravond met het vuurwerk, dan zag je geen 10 meter zicht. Je ziet een pijl dus verdwijnen en je ziet helemaal geen sterretjes meer, dus het heeft helemaal geen zin. Door de mist is het vuurwerk dus nauwelijks zichtbaar. Maar het vuurwerk is mede ook de oorzaak van de extreme mistvorming. Mist zijn eigenlijk hele kleine vochtdruppeltjes. Het is condenseren op stofdeeltjes. En door het vuurwerk wordt heel veel extra stof en andere roetdeeltjes en dat soort vervuiling in de lucht gebracht. Heel snel in grote concentraties. En daar zet het vocht zich op af. En daardoor krijg je veel dichtere mist. En ook overdag biedt 2008 nog maar weinig uitzicht. Net als vorig jaar kende Gelderland-Zuid een onrustige jaarwisseling. Bij een reeks rellen zijn in totaal 30 mensen aangehouden. In de rest van Gelderland bleef het relatief rustig. De mobiele eenheid moest op 5 plaatsen uitrukken om de orde te herstellen. Bij een groot vreugdevuur in Tiel is de politie bekogeld met vuurwerk en stenen. Ook in Nijmegen en Dodewaard is de ME ingezet. En in Waardenburg dreef de politie een menigte van 200 mensen uiteen. Korpschef Van Zwam spreekt van een ontluisterend beeld. Nou ja, kijk, ik had de hoop, misschien de illusie, dat het dit jaar wat rustiger zou zijn. Maar het beeld is helaas niet afwijkend geweest van het afgelopen jaar. Misschien op onderdeel zelfs wat ernstiger. De korpschef wil een maatschappelijk debat over grensoverschrijdend gedrag. In Elburg ging de Van Kinsbergen school in vlammen op. Brandstichting wordt niet uitgesloten. In een aantal plaatsen in Gelderland, waaronder Arnhem en Wageningen, zijn bushokjes vernield. De Gelderse ziekenhuizen spreken van een betrekkelijk rustige jaarwisseling. In totaal zijn 90 vuurwerkslachtoffers behandeld. Ze liepen lichte verwondingen op aan handen en gezicht. Voor de brandweer is er tijdens de nieuwjaarsnacht geen minuut rust. Aan één stuk door komen er meldingen binnen van containerbranden en vreugdevuren. Om sneller te kunnen ingrijpen ging de brandweer in Tiel deze jaarwisseling een experiment aan. Er werd direct overlegd met de politie, dus zonder tussenkomst van de alarmcentrale. Wat een oilaan, Tiel, bushokje. Nog ruim voor middernacht heeft de brandweer al tientallen telefoontjes gekregen. We hebben al voldoende te doen gehad hoor. We hebben nu ongeveer 30 meldingen weg. Dus vanaf 6 uur vanavond. Dus het is redelijk druk ten opzichte van de afgelopen jaren. En ja, wacht eventjes af. Het regent iets, dus misschien iets minder volk op straat. Maar spannend. Om de stortvloed aan meldingen sneller af te kunnen handelen, worden kleine incidenten rechtstreeks aan de brandweer gemeld. Zonder tussenkomst van de alarmcentrale. Dat scheelt weer een extra tussenstap. Zo krijgt de brandweer direct een melding van een containerbrand bij hotelrestaurant Van de Valk. Dat is wel heftig, want ik dacht in eerste instantie van, dat het struiken waren. Nou, de mevrouw van de hulpcentrale die zei van, vangt u de brandweer op? Dus ja, is goed. Ja, de wegversperring vrijgemaakt, zodat de brandweer zo snel mogelijk erbij kan komen. Deze brand is snel onder controle. Het is bijna 12 uur nu, dus ja, even doorpakken, dan kunnen we hier weer weg. Maar in andere wijken van Tiel heeft de brandweer het minder makkelijk. De ME moet eraan te pas komen om de brandweermannen hun werk te kunnen laten doen. Ook de mist bemoeilijkt het werk van de hulpverleners. Maar de proef met de kortere communicatielijnen verloopt goed.
Ja, dat werkt heel goed en dat werkt heel snel. Iedereen is zeer positief. En het werpt zijn vruchten af in snelheid van handelen en snelheid van optreden. Of de proef navolging krijgt, is nog niet bekend. Voor de brandweermannen is het terug op de kazerne nog even elkaar een gelukkig nieuwjaar wensen. En dan lekker naar bed. Voor zes stellen is het nieuwe jaar op een gedenkwaardige manier begonnen. Op een overdekte ijsbaan voor het gemeentehuis in Elst hebben de stellen elkaar om klokslag 12 uur het jaarwoord gegeven. De spekgladde ijsbaan was voor één avondje een trouwlocatie. De gemeente Overbetuwe had daar speciaal toestemming voor gegeven. Met de schaatsen ondergebonden moesten de bruidsparen minuten wachten tot het nieuwe jaar aanbrak. De lokale Rotary Club wilde met de gezamenlijke trouwerij aandacht vragen voor het festival Het Winterfestijn in Elst. Daar wordt geld ingezameld voor goede doelen. Na de huwelijksvoltrekking was er nog feest op de schaatsbaan. Het zwaartepunt van Nederland is weer terecht. Ruim 2 weken geleden verdween de zware kei met daaraan een metalen ring uit de bossen van Putten. En niemand wist waar hij was gebleven. Tot vandaag. Als dit jongetje zo sterk is als Pippi Langkous en aan de ring heel Nederland op zou kunnen tillen, bleef ons land in balans. Dat is het idee achter dit kunstwerk in het bos in Putten, dat het zwaartepunt van Nederland symboliseert. Maar op 16 december verdween het zomaar. En tot op de dag van vandaag heeft wethouder Siksma geen idee waar het is. De afgelopen nacht is het zwaartepunt van Nederland getoond aan de bewoners van het Drentse Zorgvliet, als stunt van de plaatselijke oudejaarsvereniging, het Tietzat. Dus kennelijk is die daar. Nou, wat vindt u daarvan? Ik vind dat eigenlijk wel grappig. Ik hoop alleen, ze hebben hem hier weggehaald, dat ze hem ook weer keurig terugbrengen. De oudejaarsvereniging Tietzat toonde vannacht de steen vol trots aan de inwoners van het dorp Zorgvliet. We brengen de steen terug en het vernielde paaltje zullen we in ere herstellen met Tietzat erbij op. Zodat mensen naar aandenken hebben aan ons. Dus dat, dat komt helemaal goed. Missie geslaagd. Aandacht voor Tietzat en aandacht voor het zwaartepunt, dat volgens de oudejaarsvereniging toch in de vergetelheid was geraakt. Nu had u toch Drenthe nodig om dat zwaartepunt een beetje bekendheid te geven? Ja, ja. Och, nou ja, je weet nooit wat voor een goede banden er nog uit ontstaan op deze manier. En de Puttenaren, die kunnen de grap wel waarderen. Vroeger als student heb ik ook wel eens wat ludieke acties gedaan. Dus ik vind als ze niks vernielen en ze brengen het ook weer netjes terug, dan vind ik het wel kunnen. En het is ook een... Nou, het zorgt ervoor dat het zwaartepunt wel wat meer op de kaart komt. Ja, vind het wel grappig. Toch? Hè? Moet kunnen. 5 januari wordt de steen teruggebracht. Ook Zalbommel is het doelwit van een ludieke actie. Oudjaarsclub Vesuvius uit het Friese Elslo heeft in de nacht van zaterdag op zondag het beeld van Jip en Janneke uit Zalbommel meegenomen. Wanneer het beeld weer terugkomt, is nog niet bekend. Zometeen duiken in ijskoud Gelders water. De bekende traditie. Maar eerst kort nieuws. De eerste Gelderse ziekenhuisbaby is vannacht om 1:06 in het Lucas ziekenhuis in Apeldoorn geboren. Het gaat om een jongetje. En iets voor 1:30 werd in het Canisius Wilhelmina ziekenhuis in Nijmegen het eerste meisje geboren. De eerste Europese baby van 2008 kwam in Oostenrijk ter wereld. Niet in het water, maar op het ijs. De deelnemers aan de nieuwjaarsduik in Epe hadden wel hun badpak aan, maar in plaats van in het water te duiken, maakten ze een rondje op de schaatsbaan. Iedereen die in badkleding kwam, kon gratis de baan op. Het evenement trok enkele tientallen bezoekers. De NEC-spelers Jonas Olsen en Lorenzo David zijn zwaar gestraft na rode kaarten in de wedstrijd tegen Willem II. Olsen moet 4 wedstrijden toekijken wegens natrappen. Davids is om dezelfde reden 3 wedstrijden geschorst. Beide spelers gaan niet in beroep tegen hun straf. Knikkende knieën, rode neuzen, koude voeten en dan nog het water in. Een nieuwjaarsduik is behoorlijk afzien. Toch nemen tientallen mensen op 1 januari vrijwillig een duik in het ijskoude water.
Ook in Buslo en Doesburg waren er vele enthousiastelingen te vinden. Eén voor één met een diepe sprong in de IJssel of met z'n allen tegelijk vanaf het strand het koude water in. Hoe fris je het nieuwe jaar ook in wilt gaan, als het om nieuwjaarsduiken gaat, is er van alles mogelijk. Nou, deze nieuwjaarsduik is zeer bijzonder, want hij heet gehaaid, gaan we het water in. En dat komt omdat hier in de IJssel een haai gesignaleerd schijnt te zijn. En daarom gaan de mensen hier ook met een haaienvin op de rug hier het water in. En ja, het zijn wel koudwaterhaaien, want het water is 5 graden. Waarom doen jullie hier aan mee? Voor de gekkigheid, gewoon gezellig. Traditie, familietraditie maken we ervan. Ja, het is de sfeer, het is het weer wat je ziet, het water. Alles maakt het hier apart. Een heleboel vrijwilligers die eraan meewerken. En ja, de toeschouwers, alles bij elkaar. En dat maakt het elk jaar weer geweldig. Nee, niet eng. We hebben al een keer eerder meegedaan, maar wel koud. Maar ja, wel lachen. De buitentemperatuur hangt rond het vriespunt en het natuurwater is daarom erg koud. De meeste van de artikelingen kan dat weinig schelen. Ook de burgemeester van Doesburg laat zich niet kennen. Het valt elke keer eigenlijk weer mee. Ja, iedere keer. Maar het geheim is natuurlijk elke morgen een koude douche. U gaat zo meteen ook duiken? Ja. Wij gaan als de Titanic samen met mijn zus en mijn neefje. Maar dat wordt dus zinken als het de Titanic is. Dat wordt zinken. Werkelijk. We gaan kopie onder. Wanneer tientallen mensen klaarstaan op het strand van Buslo, is het dan eindelijk zover. Het water in. Koud. Fris. Heel koud. Fris. Ik ben blij dat ik een muts bij me heb. Dan moet je schoenen dan hebben. Alles prikt. Maar het is lekker hoor. We hebben het jaar weer goed begonnen. Ja, ik dacht dat mijn hele voeten aan de grond bevroren zaten dus. Hij moest breken dus, en dat heeft hij gedaan. Maar het was knap koud. Ja. Dus, maar ja, volgend jaar weer. Nog steeds hangt er mist en is het flink koud. Wat het weer verder gaat doen, dat hoort u van Amara Onwuka vanuit de Weerkamer in Wageningen. Dag, dames en heren. Mijn collega zei het al tijdens het nieuws. Die mist, die levensgevaarlijke mist, soms maar enkele meters zicht. Daar hadden we afgelopen nacht last van tijdens de jaarwisseling. En ook vanochtend zaten we daar voor een groot gedeelte nog in. Dit paard, verloren in het donker, gemaakt door een collega van mij vanochtend vroeg. Uiteindelijk trok het op veel plaatsen wel op, maar het bleef een beetje nevelig, grijs. Heel af en toe kwam de zon daar doorheen. Nou, ik heb goed nieuws. Die zon die gaan we iets vaker zien de komende dagen. Maar aan de andere kant wordt het wel koud. Het wordt zelfs nog kouder doordat de wind harder gaat doorwaaien. De gevoelstemperatuur gaat daardoor een stuk naar beneden. Maar die kou is niet van lange duur, want uiteindelijk, einde van de week, krijgen we weer te maken met zachte lucht die vanuit het westen komt, uit deze storing. Leren we vandaag eigenlijk ook al een beetje in, meer aan de voorzijde daarvan, met vooral veel bewolking, daaronder dus die nevel en die mist vooral in de ochtend. Maar als je heel goed kijkt, hier zie je een aantal van die blauwe streepjes. Er zit wat opklaring in. Dat breekt steeds meer op en daar gaan we morgen van profiteren. Morgen gaan we dus wat vaker de zon zien. Vanavond en vannacht hebben we overigens dan al opklaringen. En hier zie je ook al af en toe in Gelderland wat lichtere stukken. Heel soms proberen die zon daar doorheen te komen. De opklaringen voor vanavond en vannacht. De wind gaat naar het oosten draaien, trekt in de nacht al iets meer aan. Betekent dus geen mist meer, denk ik, maar wel misschien plaatselijk nog nevel. En temperaturen die gaan dalen naar zo'n min 2 tot min 4. Misschien plaatselijk wel matige vorst, min 5 graden. Opklaringen en wolkenvelden. Ik denk morgen weer eventjes iets meer in de bewolking, maar al vrij snel vanuit het noordoosten die zon daar weer bij. Hooguit 1, misschien 2 graden, maar voor het gevoel wordt het dus nog kouder. Dat heeft allemaal te maken met de wind die nog wat verder gaat aantrekken. Windkracht 3, langs de randmeren zelfs een windkracht 5. Een schrale oostenwind. Goed aankleden dus, de das aan, de wanten misschien, want het is dus erg koud, ondanks het vriendelijke weer en de zon die wat meer schijnt. Dagen daarna iets minder zon, vooral op donderdag. Vrijdag komt er weer iets meer tevoorschijn. Heel misschien valt er in het uiterste noorden uit bewolking een vlokje sneeuw. Veel zal het niet zijn. Het zachte weer, dat is weer vanaf zaterdag. Temperaturen gaan omhoog, maar helaas wordt het dan weer gewoon wisselvallig.
Tot zover het nieuws van deze eerste dag van 2008. Na de reclame kunt u kijken naar een winterspecial van het natuurprogramma Buitengewoon. Waarin u kunt genieten van wat Gelderland juist nu bij vrieskou te bieden heeft. Veel kijkplezier en nog een fijne avond. Meneer Cornelie, een jaar geleden, toen liepen we op het Valkhof bij Nijmegen.